Dit programma wordt mede mogelijk gemaakt door Toto. Ook de tweede rit in lijn in Denemarken eindigde in een massasprint met opnieuw een Nederlandse winnaar en Wout van Aert wederom op een tweede plek. Voor de verandering. Voor de verandering inderdaad. Zijn derde tweede plek op rij is nog natuurlijk altijd de leider, maar laten we eerst eventjes beginnen. En niet onbelangrijk, zijn 100ste tweede plek in een UCI-wedstrijd. Ah wel. Is vandaag berekend geweest. Ik denk een 76 keer in het veld rijden. En of 74 keer in het veld rijden en de rest op de weg. Amai, dat is een heel aantal. Mooie mijlpaal. Ja, nee, zeker. Komen we zo meteen nog op terug. Laten we eerst eventjes naar de winnaar gaan van deze etappe. In een opnieuw een sprint waarin toch wat redelijk wat gekwakt werd links en rechts. Met als eindwinnaar Dylan Groenewegen die op de streep Wout van Aert klopte. En laten we eerst nog heel eventjes luisteren naar wat hij gisteren zei. Ja, ik was vandaag ook gebrand. Vaak na een teleurstellende dag. Ben ik op de een of andere manier ook vaak beter. Hopelijk is dat morgen zo en kan ik voor die fans zorgen. Ik weet dat de benen er zijn. Ik weet dat de ploeg goed genoeg is. Laat de dingen nog heel even in elkaar vallen. Ja, hij was dus meer gebrand op die zegen in die derde etappe. En ja, Nico, we moeten zeggen, dat heeft Groenewegen wel waargemaakt. Heeft hij inderdaad waargemaakt. En hij complimenteerde achteraf uitgebreid zijn ex-ploegmaat van zijn grote Noorse vriend Amund Grundel Jansen. Ja. Ja, dus de automatismen bij Jumbo-Visma die werken nu bij Bike Exchange. Ja, en hartstikke mooie overwinning voor Dylan ook natuurlijk. Dat Jacobsen in de rit van zaterdag wint en Groenewegen in de rit van zondag is toch een beetje hetzelfde wat jij denk ik vorig jaar ook in de Tour de Wallonie gezien hebt. Ja, de Ronde van Wallonië. Eerst Jacobsen ook en dan daags nadien Groenewegen nu weer. Alsof het zo moet zijn. Ja, en achteraf natuurlijk heel blij met die zegen. Eerst nog heel eventjes kort naar de nummer 2, Wout van Aert. Nou, je haalde het net al aan. Opnieuw tweede. Ja, daar zal hij toch wel eens zuur van beginnen te worden, vermoed ik. Wel, het is zo. Gisteren was, bij de vorige rit was Wout best tevreden. Nu was hij super ontgoocheld in zichzelf. Zij was veel te vroeg op kop gekomen en vol in de wind gezeten. En daardoor hij legt de schuld helemaal bij zichzelf. Hij zegt, gisteren was er iemand sterker. Dylan was ook sterk, maar ik had hem kunnen kloppen. Had ik het beter aangepakt. En opnieuw ook weer een Belg op de derde plaats met Jasper Philipsen. Ja. Ook voor die ploeg, Alpecin-Fenix, zit dat er steeds dichter aan te komen. Toch alweer een paar keer top 5 deze Tour de France. Philipsen die gestaag meer omhoog gaat. Wanneer mogen we die eerste zegen voor hem bijschrijven? Hij was vijfde, derde. Dan zou je zeggen, in de rit van dinsdag naar Calais, zou die eerste plek er toch in moeten zitten. Dat zou kunnen. Hè. Als hij het parcours daar overleeft, kan het eigenlijk wel. In elk geval, ik hoorde vandaag, hij bolde over de streep, super ontgoocheld opnieuw, met zijn ploegmaat Alexander Krieger. En die legde heel amicaal zijn hand op de schouder en zei van, I promise you, next time you will win. Nou, dus hij heeft in elk geval de belofte gekregen. Laten we die dan opschrijven voor de rit van dinsdag. Fabio Jacobsen, natuurlijk de tweede etappe gewonnen. Nu vijfde. Zat compleet mis eigenlijk in die laatste bocht op 800 meter van de streep. Werd hij helemaal teruggeworpen. En ja, was daardoor eigenlijk zwaar ontgoocheld. En ja, liep eigenlijk na afloop helemaal leeg. Laten we daar heel eventjes naar luisteren. Maar ik excuseer me aan alle andere jongens dat ik verlies. Want ik denk dat ik voor ze moet winnen. Nadat ze zo perfect werk doen. En wat ik zeg, met Michael en Florian moeten we de volgende keer net iets anders doen. Dat ik wel hun wiel kan houden. Maar vandaag ga ik eerst balen van dit. Tot slot, dat Groenewegen nu die sprint wint. Doet dat nog iets met jou? Dat is mij. Nee, ja, kijk, hij is gewoon een topsprinter. Dat weten we allemaal. Wat ik zei, voor de valpartij had ik enorm veel respect voor zijn palmares en hoe hij zijn sport aanpakte. Dat is een beetje verdwenen sinds de valpartij, omdat hij daar gewoon echt een fout begaat in mijn ogen. En daar is de bewondering voor hem een beetje verdwenen, maar hij laat hier wel zien dat hij het kan. En ik denk dat hij daar blij mee is, maar hij laat dat eigenlijk koud. Ja, het is duidelijk dat Fabio Jacobsen een winnaar is. Net zoals alle sprinters dat eigenlijk zijn. En wat ook heel erg opviel, dat de zegen van Groenewegen, hij zei het letterlijk, hem koud laat. Gisteren heb ik ook Dylan gesproken. Het komt niet meer goed tussen die twee, denk ik. Nee, die gaan samen niet veel pintjes niet meer gaan drinken, denk ik. Heel luwe reactie van Fabio. Beetje vreemd, het ondertussen al wat tijd over verstreken, maar dat zal
moeilijk slijten, denk ik nog. Moeten we het ook natuurlijk hebben over de start in Denemarken. De tijdrit in Kopenhagen en finishes in Nyborg en Sunderborg. Een fantastisch volksfeest gezien, denk ik. Met ja, geweldig. Heel veel publiek, massa's publiek overal. Ik sprak nog heel eventjes met Michael Moorkoff na de streep. Of Moorkoff moet ik zeggen. Die zei, ja, wij Denen zijn dol op wielrennen. Maar dat we allemaal zo gek op de koers waren. Ja, dat was wel heel speciaal. En dit zoiets heb ik nog nooit meegemaakt. Ik vond het prachtig. Ook niet de eerste keer dat we dit zien in het buitenland. Ik herinner mezelf ook Yorkshire. Tal van andere plekken nog waar een grote ronde gestart is. En waar het een, ja, gewoon echt een volksfeest was. Onze collega Raymond Kerkhoffs heeft er ook een opinie op geschreven. Dat de Giro, de Tour en de Vuelta ja, eigenlijk gewoon ieder jaar in het buitenland moeten starten. Volg jij die lezing van Raymond? Elk jaar is nu wel heel veel. Maar het mag wel wat meer voor mij, zeker en vast. Ja. Ja, je hebt ook met Filip Roodhoff daarover gesproken. En ja, goed. Die zei er het volgende over. Denemarken is een groot succes geweest, denk ik. De starts van de grote rondes in het buitenland worden wel eens in vraag gesteld. Maar ik denk dat hier vandaag, de afgelopen dagen toch weer gebleken is, dat het ook een echte meerwaarde kan zijn. Heel veel volk langs de kant in elk geval, hè? Ja, heel veel volk langs de kant. En op deze manier wordt de wielersport toch naar landen gebracht waar er duidelijk vraag naar is. En ik denk dat het gewoon heel mooi is voor het publiek hier, maar ook voor de renners en voor de teams om te zien dat er rond onze sport toch ook heel veel positiviteit is. Ja, zo'n toerstart in het buitenland brengt wat teweeg. Ik moet ook zeggen, we hebben natuurlijk Manu Skort twee etappes in de avond zien rijden. Is misschien niet helemaal zijn ding. Veroverde daar wel de bergtrui mee. Ging daar echt, nou ja... Die heeft er wel een feestje van gemaakt. Ja, al juichend ging hij steeds over de streep. Nou, jullie zien nu ook de beelden van hoe hij onthaald werd door de Deense fans bij de bus op zondag. Vergelijk dit eens, Nico. Waar kunnen we dit mee vergelijken? Ja, het doet mij echt wel denken aan de Ronde van Vlaanderen in zijn beste dagen. Waar, maar dat is wel koers in het kwadraat. Koersbeleving in het kwadraat. Ik vind dit toch al wat je zegt. Ja, maar die hadden we hier toch ook. Ik herinner mij, de tweede etappe stonden ze echt rijen dik. 5-6 rijen. Zelden gezien op een wielerwedstrijd. Dus voor herhaling vatbaar wat mij betreft. Ja, ja, en de Denen die spanden dus letterlijk en figuurlijk de kron. Been incredible, all the crowd, and suddenly I became a star like 2 weeks ago. Nobody really knew me, only the really cycle fans. But now almost the half of Denmark know me, so that's really special. And it's my first tour, and then we start in Denmark, and it's just amazing. Is it something you had expected, or is it a complete surprise for you? What happens? No, I knew it will be big, but not so big. It's like the whole day, crowd on the road, all the way, so I don't expect it so wide. Dat was dus de toerstart in Denemarken. De renners, Nico, hadden om 7:10 al een chartervlucht van Sunderborg, want het vliegveld lag daar op 1,5 kilometer van de finishstreep. Hadden dus die chartervlucht om 7:10 van Sunderborg naar Lille. En, Rijssel dus. Voor jullie België inderdaad Rijssel. Ik heb daar nooit wat van begrepen. Maar goed, daar hebben we het nog wel eens over. Rustdag, meteen op de maandag, na 3 etappes. Wat vinden we daarvan? Ja, vroeg, hè. En toch wel speciaal. In de Giro was natuurlijk ook zo. Ook door dezelfde omstandigheden, vanuit Budapest naar het zuiden van Italië of naar Sicilië. Nu een soortgelijke zaak. En voor veel renners toch nieuw. Ook Wout van Aert spraken we daarover en die zei van het is nieuw voor mij, toch afwachten hoe ik daarop reageer. Ik ga in elk geval morgen, dus maandag, de motor warm houden om niet voor verrassingen komen te staan. Nee. We spraken er nog met een aantal renners over natuurlijk. Ja, er was natuurlijk ook nog Danny van Poppel die deze eerste dagen in Denemarken uitstekend gedaan heeft. Nou, het verhaal is Sam Bennett, zijn oorspronkelijke sprintkopman, is niet mee, waardoor hij het zelf mag doen. Had een goed gevoel naar deze 2 ritten en kijkt eigenlijk op naar die rustdag. Ja, dan vanavond om 7:00 vliegen we. En dan morgen rustdag. Beetje raar na 3 dagen koers. Maar dat hoort erbij. Ben jij er tegen of ben jij voorstander om nu al rustdag te hebben? Het is niet ideaal voor mij. Ik was net lekker op gang en maar het hoort erbij.
Dat het ritme gebroken wordt ook op die manier een beetje, denk ik. Ja, dat wel, maar je zit toch wel snel weer in het ritme. Dan nog een etappe en dan zit het er weer op. Dat was dus Danny van Poppel, maar we hebben ook een ploegleider over dit onderwerp gesproken. En dat is Mario Aerts. Dat heb jij gedaan en laten we heel even ook kort naar hem luisteren. Ik denk niet dat ze het al nodig vinden, nee. Dat is eerder wat van moeten is. Ja, ik denk het wel, ja. Dat is toch helemaal uit het ritme en ook die vlucht deze avond. Daar staan ze niet voor te springen, denk ik. Zien ze er echt een beetje tegenop? Zeggen ze dat ook letterlijk zo? Nee, ze hebben niks gezegd. Ze ondergaan, hè, maar ik kan me wel voorstellen dat dat leuker is als het gewoon morgen rit is. En waarom is dat zo? Breekt dat het ritme een beetje? Ja, dat breekt toch wel het ritme, ja. Zelfs die twee andere rustdagen zijn altijd al moeilijk voor sommigen. Voor sommigen is het hoog nodig dan dikwijls. Maar er zijn er ook veel die dan liever gewoon in het ritme blijven. Mario Aerts zelf zit dus in het vliegtuig, maar er reist ook een deel over land. Wij zelf, maar ook een aantal ploegleiders. En daarvan heb je ook met iemand staan babbelen. Ja, niet alleen ploegleiders, maar ook de staf met de vrachtwagens, met het materiaal natuurlijk. Een aantal is al vertrokken van deze namiddag, van zondagmiddag. Een ander deel vertrok 's avonds ook nog. En die hebben toch wel een beetje schrik, want je weet wat er aan de hand is in Nederland. Ja, er zijn allemaal boerenprotesten aangekondigd voor maandag. Die willen het hele land op slot gooien. En ja, goed, de adviesroute gaat volgens mij via Venlo. Het is maar een heel klein stukje, maar het gaat wel door Nederland. Mm-hmm. En het kan best wel eens zo zijn dat de toerencaravaan daarvoor een verrassing komt te staan. Ja, ik sprak met een aantal mensen daarover en er zijn er een paar die het risico gaan nemen. Er zijn er een paar die echt Nederland helemaal gaan mijden en dus van Duitsland België inrijden. En er zijn er blijkbaar een paar, zoals Bart Leijsen sprak mij erover, die kent een paar sluipwegen daar in de buurt. Dus die gaan het zo proberen oplossen. Goed. Ja. Nico, het slotronde van deze Wielerflits update is altijd een voorspelling. Nou, aangezien de rustdag voor de boeg staat, kunnen we niet zeggen wie er gaat winnen of niet. Maar ik ga jou een ander interessant vraagstuk voorleggen. Want benieuwd. Er wordt ook weer getest op corona op de rustdag. Mm-hmm. Met hoeveel renners zijn we dinsdag minder in koers vanwege een positieve coronatest? Zware gok, 0. Oh, dat is stevig, want er zijn toch een aantal ploegen. Bijvoorbeeld Quickstep, waar het direct in de staf zit. Maar ik begrijp ook wel, blijkbaar testen ze elke dag. Dus in principe kan het net zo goed zondag geweest zijn, of maandag of dinsdag. Ja. Nou, als ik Patrick Lefevre moet geloven, die zei dat gisteren, testen zij iedere dag, maar doet niet iedereen dat, pas als er symptomen zijn. Zou kunnen. Dus ik ben heel benieuwd. Jij zegt 0? Ik gok op 0. Ik ga er dan helaas toch van uit dat we een aantal mensen gaan kwijtspelen. Ik hoop uiteraard van niet, maar ik vrees er wel voor. Ik denk dat we dinsdag met 3 renners minder aan de start staan vanwege een positieve coronatest. En ik hoop dat wij zelf gevrijwaard blijven. Dat hoop ik ook, ja. Maar ik blijf toch optimistisch. Mooi, laten we daar vooral bij houden. Dit was de Wielerflits update, de laatste vanuit Denemarken, dus eigenlijk vanuit Duitsland. Bedankt voor het kijken. Vergeet je niet te abonneren op ons YouTube-kanaal. Geef even een duimpje op deze video en zet ook je meldingen aan, zodat je iedere nieuwe foto kakelvers uit de Tour de France bij jou binnenkrijgt. Tot de volgende! Dit programma werd mede mogelijk gemaakt door Toto.